Tideda masrame ama verstrekt 1000 pakket baka ini alibi makandra usaptak lockdown de vanaf tidende tite komit munde manting es mafanuda pakket utak nangamang en amai kar alibi makandra op fu ondersteun desma dino aben sobradi kugo arki sa brada dis abiftaki. Dus vandaag gaan we weer 1000 pakketten verdelen voor de samenleving. Vorige keer hadden we ook 1000 gedaan. De middelen krijg ik van de Osodresi die ik verkoop. Daarom zeg ik altijd aan de mensen, ondersteun de pagina, koop die Osodresi en dat 60% geven we terug naar de gemeenschap. We zien wel hoe de situatie in het land. Er is geen onderscheiding meer tussen middenklasse. Het is gewoon je bent arm of je bent rijk. Dus in plaats ik ga protesteren bij de plein, zeg ik laat me iets voor mijn land doen. Isabi, dit is een voorbeeld, het is een gebaar. Het zal geen verandering kunnen brengen, maar het is een gebaar. Als iedereen het voorbeeld van mij neemt. Er zijn mensen in Suriname die $10.000 per maand verdienen. Als ze $1000 maar aan de kant zetten voor sociaal doeleinden, dan gaat het lukken. Ik heb eerder ook aangegeven in mijn groepje, ik zei kijk, de schulden die Suriname in het buitenland heeft, Sranamang Wang campagne. Amoni de lid ina konre. En ik vraag eigenlijk, ik neem de gelegenheid om dit te zeggen. Jongeren, degenen die in de gelegenheid zijn, laten we elkaar helpen. Laten we de Surinamers helpen. En ik vraag ook aan de gemeenschap geduld. Het kan goed worden. Isabi, we sap a potentie sa wan Sranamang abi. Maar lekfou deja we sitak anu tu bigi eigenlijk in alibi makandra. Ja, anu tu bigi ina kondre. En mi vind dat a regering musmang yep desma. De mannen moest lukutak sa a vorige regering bedoel. Nee, desma a voedselpakket van Odu. Desma abe van Odu. Use refreshina simpel 1000 pakketten. En er zijn zeker honderden mensen hier. Zo misschien meer dan 1000 mensen. Hamna Jane, ik weet het niet. Maar ik doe mijn deel. In plaats ik ga protesteren, doe ik mijn deel. Ik wil de samenleving helpen op mijn manier. En het houdt niet op bij de voedselpakket alleen. Er zijn ook jongeren, er zijn ook studenten. Dus met de middelen die we krijgen van de Osodresis die wij verkopen, gaan wij ook wat schoolspullen aan de gemeenschap geven. En ik wil ook naar de volksbuurten gaan. Ik hoop dat de mannen Jensatori, dat ik hoop dat de mannen boycott dat hij, want u heeft zelf in de media vernomen. Ik was bezig met de fever medicine, ook mijn gemeenschap helpen. Ik heb duizenden flessen verdeeld, meer dan 565.000 flessen. En de man komt boycottatori en ik hoop dat de man komt boycottatori dus, want dat is maar afvoeding van Odu. En nu we go in een lockdown periode, weekend winkelen op nanga 10 pakket ja zo, dan is zeker dat de kan survive commit munde, vooral die de hosselman ook toe. Er zijn 60-plussers hier zo, 80-plussers, mensen die boven 90 zijn. En alles maar dit ja zo. Ik weet zeker, mijn hart bloedt, omdat ik weet niet iedereen gaat een pakketje kunnen krijgen. Maar ze zijn hier met de hoop om een voedselpakket te krijgen. Er zitten 10 items erin en daarmee de man kan survive even one today. Want iedereen heeft het moeilijk. En lek van je takin des ma abe van nodu voor trouwens wa lockdown de baka wa lockdown weekend de baka. Joma ondersteun alibi makandra baka. Dus if den sma sa aben boom, mine ask money, ik vraag geen geld. Maar if den sma komt bij de Osodresi, de sma ondersteun a pagina via Facebook. De natuur heeft krijg je like en je sharing. Je komt bij je Osodresi, dan me ondersteun baka. Zolang ik kies inkomsten voor een gemeenschap, dan ik 60% bakana in. En we go door naar dat. En mi sabi, mi saptak sranang aba potentie. En mi saptak a regering kan tja oplossing koinatori disi. Want luku if je gi trasma wagi, wan wagi kost bijna $30,000. Dat betreft kan money dat i buy voedselpakket dat i heb om met dusun maar alles maar abe moeilijk. Al atranga. Lek van besija walos ma de jongwang urusma en sana a gebruikelijke oplossing of sana oplossing die we actie aan de overheid maar ook toe aan samenleving. Dus ik tek gewoon een voorbeeld voor mij. Koroko tranga. Maar luku alles maar jongen desa wa roko ook toe ja. Maar zo'n lisie den even a gewenste ban of roko no de. Of je doet een roko dat in kom uitbakken. En alle de zal dat hij demotiveerd is. Maar uno de gedemotiveerd. Un tan roko door. Want chimi jaso. Alles aan mi doen in Libi. Mi kring jari, mi kring gotro. Mi doe alles het roko. Ook toen mi roko in het buitenland. En mi no schenk voor dat in. Dus ko roko makandra en ko je poesrevi. Trouwens otaki. Liever geeft u de mensen een hengel.
toch? Om de vis zelf te vangen. Maar als u niet eens de hengel heeft, hoe gaat u de mensen helpen? En Surinamers, jongwang, politicus, Diana Lide, alles maar. Un pot wan san fun budget gwa wan se want na a volk pot un drape. Want if a volk no bestem gida you know, verdien i bigi salaris toch? A volk pot je drape voor vertegenwoordiging. Maar ook toe, u moest jep denk tapa a sociaal vlakte ook toe. Zowel de ministers. Nou gewoon, want is dan dat itro minister van wie gaat politiek en je vindt een salaris. Je kan geven 10-20% voor je salaris terug naar de gemeenschap. Kan los een probleem op. Mi abribi in Sranang, una fugo big no manadoro. Wie aba oplossing modellen in Sranang. En om mijn lees in een jaar je maakt moeite voor giwas maar een pakket wat nu today. Luko in Sranang momenteel, ik doe dit eigenlijk mijn hele leven lang. Omdat uit traditie. Mijn oma heeft het gedaan, mijn moeder heeft het gedaan. En alle jaren mee doe dit. Natuurlijk komt het niet in de media. Maar on kan de une doen zo bigi, maar alle jaren. Luko dadelijk mijn verjaardag, 11 mei mijn verjaardag. Maar doen we sangi de 60-plussers. We gaan naar verschillende dorpen met je ding. Vorig jaar me bedoel toevallig een serie begon mooi. Abe de pas begin voor afvuurers en dat serie waka want maar zoek oplossing. Me begin oudjes sani, me begin geldbedragen ook toe, maar natuurlijk de Orusma, ja, natuurlijk de Orusma, nanga dat die kan bijsading af van hoe doen, want kan je pot dis in een pakket, maar amang abwan kweko roos van hoe doen. Isabi? Dus koop bondru makandra. Nogmaals, dit wil ik zeggen, het heeft geen nut om mensen te verzamelen, om op het plein te gaan, om te protesteren. Dat brengt geen oplossing. Oplossing begint in jouw eigen buurt, in jouw eigen gemeenschap, in jouw eigen resort. En dit is nou een voorbeeld voor een oplossing. Soort dat je want jeppie en mi jaso voor jep desma. Zoals u kunt zien is de politie ook hier, maar ook de COVID-brigade is aanwezig voor Asani onder controle. En ik volg Sabi Tahoru schreef in 1,5 meter. En wie spoede of wie soort sande, blijf je houden aan die COVID-19 maatregelen. Because Tarafasi node. Snel, wat jij de Ecuador zei, alles maar veni, dan qua also dat we stoppen, dat we tralisie, dat we zoeken naar het ding, een kennisvoeding, voor doen dat we verantwoord te passen. Mi mek moeite, van tevoren met denk hoe hoor 1,5 meter afstand, hoe kon nou mond en neus bedekking, smaak van de flauwtjes op. Ik kon er nyang no de, als een moeilijk, als een tranga die we allemaal hebben, een tranga, een moeilijk die we allemaal hebben. Maar hoe horen naar de regels? Alsjeblieft, 1,5 meter. Met de pakket van het oren, met de smakjes aan. Met de pakket van het oren, met de smakjes aan. De smakjes van de pakket. De smakjes van de nyang. Er moet aanbiddelijk stoppen. Een situatie daar zo. Alsjeblieft 1,5 meter. Mensen, 1,5 meter. Ja, 1,5 meter alsjeblieft. Mensen, kom op. 1,5 meter. Ik heb ook een stel gevraagd. Ik heb ook een kind die woensdag is ook komen over de is doodgegaan. En ik heb ook zorgen daarvoor. Oké, 1,5 meter. Mensen, 1,5 meter. 1,5 meter. 1,5 meter.
Da strada.